En ik wil zo graag jou even horen spelen. Dat is goed. Want dan kunnen we even dat overdenken, alles wat we hier gehoord hebben, met de muziek op, in ons hoofd. Ja, lijkt me een goed plan. Ik had zo'n stukje gelezen en dat had hij het over dat het eerste protestliedje van Elvis in de ghetto was dan. Mm-hmm. Dus toen dacht ik, doe ik dat. Hij vond het een kut nummer. dus ik denk van, dan doe ik die. Vind ik wel mooi. Ik vind het zelf wel een mooi liedje. En ik hoop dat je deze versie dan wel te pruimen vindt. As the snow flies on a cold and gray Chicago morning, a poor little baby child is born in the ghetto. And his mama cries, 'cause if there's one thing that she don't need is another hungry mouth to feed in the ghetto. People, don't you understand? The child needs a helping hand, or he's gonna be an angry young man someday. Take a look at you and me. Are we too blind to see? Or do we simply turn our heads and look the other way? Well, the world turns, and a hungry little boy with a running nose plays in the street as a cold wind blows in the ghetto. Then one night in desperation, the young man breaks away. He buys a gun, steals a car, he tries to run, but he don't get far. And his mama cries in the ghetto. Wat mooi! Heel mooi! Lekker, hè? Prachtig, wat lekker, hè? Als je zo'n muziek kan maken hier, echt kippenvel all over the place.